Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws uit Curaçao en de omringende eilanden op een rijtje gezet. En we zullen dat aan u brengen. Na de reclame gaan we wat dieper in op de omstandigheden onder water. We hebben een interview met Mark Vermeij van Carmabi, want er zijn verschillende ontwikkelingen in de zee waar wij graag zijn advies en zijn deskundigheid over horen. We beginnen met het belangrijkste nieuws en dat gaat over minister Charlton Hato. Hato vraagt hulp aan Nederland. De minister van Justitie van Curaçao, Charlton Hato, heeft een brief geschreven aan zijn collega in Nederland, minister van Rechtsbescherming, Frank Weerwind. Daarin stelt Hato dat er hulp nodig is en gevraagd wordt aan Nederland voor de situatie in de SDKK en de JJIC. Dat is de gevangenis SDKK en de jeugdinrichting JJIC. Gekeken wordt of Nederland geld kan geven om te bouwen, om iets nieuws te bouwen of te herstellen en te renoveren wat er nu aan de hand is. Want de twee instellingen zijn niet in goede staat, aldus Hato. Mediastilte tussen CBV en CMC, ja, nu zeg ik het goed. De vakbond CBV, die verplegers vertegenwoordigt, en de directie van de Curaçao Medical Center zijn in onderhandeling, maar ze doen daar geen uitspraken over in de media. Zoals bekend, vorige week was er een persconferentie, of in ieder geval een uiting naar de media, na overleg tussen de minister van Volksgezondheid, Javier Silvani, geen werkonderbreking, geen staking accepteren. Er wordt nu verder onderhandeld, maar dat wordt gedaan buiten het zicht van de media. Minister Cooper heeft 400 vergunningen uitgegeven. Dat moet ik zo zeggen. Charles Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning heeft gisteren aan Fundación Cas Popular 400 vergunningen gegeven om op die manier sociale woningen te kunnen bouwen. Dat gebeurt op 3 terreinen in Terracora, Fortuna Pariba en Zapater. Het gaat om sociale woningen waarbij de overheid ervoor zorgt dat de mensen die er gaan wonen weinig huur betalen. Ook denkt de minister, Charles Cooper, nog na over de mogelijkheid tot huurkoop. Maar die plannen moeten nog verder worden uitgewerkt. Vrouw opgepakt met valse documenten. Op de luchthaven Hato is afgelopen zondag een 29-jarige dame aangehouden uit de Dominicaanse Republiek. Ze probeerde Curaçao binnen te reizen met vervalste documenten. Daarop is de vrouw aangehouden. Ze zit voorlopig vast en de zaak wordt onderzocht. Gisteren werd de zaak bekendgemaakt, dus het is dus al 2 dagen geleden. Maar eerder onderzoek was nodig voordat het aan de pers verteld wordt wat er precies is gebeurd. De zaak wordt hoog opgenomen, want vervalste paspoorten is een ernstige zaak. Tweede dag, reconstructie moord. Dit weekend was er al een reconstructie op Plaza Hariri bij Palu Blanco van een moord die plaatsvond op 19 maart van dit jaar. Gisteravond werd er verder gereconstrueerd. Dat betekende dat de zaak werd nagespeeld, om het maar zo te zeggen, met verdachten om op die te kijken wat er zich precies heeft afgespeeld in 19 maart. Feit is dat er toen een 22-jarige voormalige politieman, Niven van Thijs, om het leven is gekomen en dat er 4 mensen verdacht zijn, waarvan 3 19-jarigen. De zaak is dus nog in onderzoek. Ernstige mishandeling in Punda en Otrobanda. Gisteravond werd een man in Hanshisnoa in Punda aangetroffen die flink was mishandeld. Hij moest eerst hulp krijgen en daarna is besloten hem toch naar het ziekenhuis te brengen. De man verklaarde tegen de politie dat hij eerder op de avond in Otrobanda onder het viaduct een afspraak had met mensen die hij nog geld schuldig was. Hij had het geld niet en daarop werd hij flink mishandeld. Hij is daarna via de brug naar Punda gegaan en ontmoette daar weer die mensen die hem eerder hadden mishandeld en die sloegen hem opnieuw in elkaar. De man is dus flink in elkaar geslagen en had medische hulp nodig. Aanrijding in het verkeer, zoals velen van u, ikzelf ook,
Elke ochtend weer in het verkeer om kinderen naar school te brengen, dat is soms stressvol en dat leidt soms tot opstoppingen. En hier en daar tot een aanrijding. Vanochtend op de weg naar Welgelegen, ter hoogte van Panaderia Isa, reed een chauffeur een scholier aan. De jongen raakte gewond, maar niet ernstig gewond. Wel zorgde de situatie voor ernstig oponthoud in het verkeer. Opnieuw een oproep, de politie doet het ook vaak, aan alle mensen. Zeker 's ochtends in de ochtenddrukte, in de ochtendfile. Blijf rustig, ga niet haasten. Zowel de automobilisten als de scholieren. Iedereen moet veilig op zijn of haar plaats zijn. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame en daarna interview met Mark Vermeij. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger-licking good ones. Checkasaki, un chicken salad, un biscuit, un butterfly agua dasani, of un soft drink de 6 ons pa just 9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 de galinha, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. Curaçao, dode kogelvisjes op de stranden van Curaçao sinds gisteren. Duikscholen die klagen over de afbraak van het koraal. Onderzoek naar koraal. Veel zaken voor ons reden om met Mark Vermeij van Carmabi en een expert op het gebied van de onderwaterwereld te vragen naar verschillende zaken. We begonnen met een vraag over de situatie rond de zeeegels. Dit omdat de Universiteit van Wageningen onlangs een onderzoek heeft gepresenteerd naar de situatie van zeeegels in de Caribische Zee. Die was 40 jaar geleden, 30 jaar geleden uitermate slecht. Daarna kwam het weer een beetje beter, maar onder meer door trilhaardiertjes is de situatie weer achteruit gegaan. We vroegen aan Mark Vermeij, wat is het nut van de zeeegels? Hoe staat het met deze populatie? Nou ja, dat hangt er vanaf hoe ver terug in de tijd je wil gaan. Er was in begin jaren 80 was er ook al zo'n ziekte. En waar mensen toen achter kwamen, is dat toen de zeeën eigenlijk overal in het Caribisch gebied erg overbevist waren. Dat die zeeegels, dat waren nog de enige beesten onder water die nog een beetje ervoor zorgden dat algen onder water werden opgegeten. En toen die ineens doodgingen in de jaren 80, door het hele Caribisch gebied. Dat is waarschijnlijk door een ziekte gekomen, niemand weet precies wat, die met schepen uit het Panama-kanaal is meegekomen. Oh. Maar toen ze ineens allemaal dood waren, 99% van de zeeegels in het Caribisch gebied is toen dood gegaan. Toen hebben we gemerkt dat algen die daarvoor eigenlijk niet echt te zien waren op Caribische riffen, die zijn in één keer gaan groeien. Omdat die zeeegels, nadat alle papegaaivissen en dat soort dingen waren overbevist, als enige nog zorgden dat die algen van riffen werden weggehouden. Nou, toen is het begonnen, een zeldzame ziekte. Daarna is het langzaam her en der beter geworden. Maar nu hebben we vorig jaar weer gezien dat ook op Curaçao die zeeegels weer kapot zijn gegaan. Ze komen nu langzaam wel weer terug. Maar ja, wat je nodig hebt om riffen schoon te maken, om die zeeegels de tuinmannen van het rif te laten zijn als er geen papegaaivissen zijn. Ja, die tijd, daar zijn we nog niet, nee. Dode visjes op het strand, daar werden we dit weekend mee geconfronteerd. Onder meer bij Jeremy en bij Daiboy zijn er heel veel kleine, Mark Vermeij noemt het sharp-nosed puffers. Het zijn kleine kogelvisjes, zo worden ze ook wel genoemd, die dood op de stranden worden aangetroffen. Wat is nou precies de situatie? Hoe komt het? En wat kan hij erover zeggen? Nou, dat is allemaal vrij nieuw. Dat is nog een beetje een mysterie. Het is misschien makkelijker om de andere kant op te gaan, waar je ook bijvoorbeeld veel mensen over hoort van er is iets in het water te komen waardoor ze dood zijn gegaan. Nou, als dat zo was, dan waren er meer soorten vissen dood gegaan. Dus dat is onwaarschijnlijk. Het andere zou zijn zuurstof, maar met zuurstof net als met vervuiling, zeg maar. Van als dat zo was, dan had je wel andere dingen ook gezien. Waar het dus het meest op lijkt, is dat die vissen waar het over gaat, die sharp-nosed puffers, dat zijn het soort knikkers. Die kunnen niet echt heel goed zwemmen. Ongeveer 2-3 jaar geleden is er een soort, wat ze een recruitment wave noemen, is dat die beesten met miljoenen vanuit open zee op het rif zijn gaan zitten. En onder water zit het er helemaal vol mee. En met het omkeren van de wind lijkt het erop dat die beesten die dan te ondiep zitten en in het golven komen van, nu de wind verkeerde kant op staat, dat die de kant op gespoeld worden.
En dat het eigenlijk gewoon, ja, een beetje lullig voor hun, maar het feit is dat ze niet zo goed kunnen zwemmen. Ervoor zorgt dat ze er, maar ja, dat is een beetje voorbarig, maar daar lijkt het op. Dus ik zeg het meer om mensen die zich zorgen maken over zuurstof en vervuiling en dat soort dingen. Dat lijkt in dit geval niet de reden te zijn. Klimaatverandering, vervuiling, te weinig maatregelen. Er speelt van alles in de onderwaterwereld dat soms negatieve gevolgen heeft. Mark Vermeij legt uit dat Curaçao in vergelijking met andere delen van het Caribisch gebied het niet eens zo slecht doet, maar we moeten altijd blijven oppassen. De duikschoolhouders hebben dit weekend een brief gestuurd aan de overheid waarin ze de noodklok luiden over de situatie van het koraal. Mark Vermeij legt uit dat het een zoveelste voorbeeld is van de situatie die zich momenteel onder water afspeelt en ook de zorg die we moeten hebben voor de situatie daar. Daar kun je het inderdaad, dat is weer het zoveelste voorbeeld van, kijk, want die zeeegels, je hebt die uitbraak van die koraalziektes, je hebt het bacteriën beginnen te groeien in het water en iedereen weet dat al als je hier een tijdje rondloopt. Want iedereen heeft in de afgelopen, 20 jaar dat water van blauw op veel plekken in groen zien veranderen. En wat dat eigenlijk is dat daar dus van alles is gaan groeien wat je niet ziet. Maar wat er wel zit, en dat zijn dus al die kleine dingen die je eigenlijk niet wil. En of dat nou de schimmel is op je groente of de kakkerlakken in je tuin. Het zijn allemaal van dat soort dingen die zijn gaan groeien op deze riffen. En normaal kijkt iedereen altijd naar koralen en grote vissen en dat soort dingen. Maar je ziet dus nu dat al die kleine dingen die je niet wil... Veel consequenties hebben. Ja, die zijn ook gaan groeien en dat zijn er nu zoveel. Dat je daar dus onder andere die ziektes van krijgt. Het water krijgt een andere kleur. Maar je ziet op bepaalde plekken ook dat er zoveel rotzooi in dat water zit. Dat het zo'n rottende toestand is geworden. Dat je daar bij wijze van spreken als mensen ook nog wel ziek voor zou kunnen worden. Dus weten we dat al? Dat weten we al ontzettend lang. Maar nogmaals, eilanden die nooit iets gedaan hebben. Die zijn op een gegeven moment de helling afgevallen, het ravijn in en die komen daar nooit meer uit. Dat is gewoon klaar en over. Dan is het koraal helemaal weg en dan komen er geen toeristen meer. Dat ben je kwijt. En dat is echt het kaartenhuis wat in elkaar valt over. Op Curaçao is het zo erg nog niet op een hoop plekken, op sommige wel. Maar goed, over het algemeen doet Curaçao het Caribisch breed gezien nog best wel aardig. Dus als je daar nu nog als je dat zou willen en meer mensen willen onder water, die vinden riffen belangrijk, ecotourisme, dat soort dingen, visserij is ervan afhankelijk van. Als je daar wat aan zou willen doen, dan moet je het nu wel gaan doen, ja. En dan gaan we over naar Nederland, Rotterdam om precies te zijn. Daar is sprake van een zeer afschrikwekkende trend, namelijk woningaanslagen. Afgelopen nacht was het in Rotterdam weer zover. En er is sprake van een enorm aantal van woningaanslagen. In de afgelopen dagen vonden er verschillende plaats, onder meer in de Krooswijkseweg in Rotterdam-Krooswijk. Ook in de Van Spijkstraat 2 dagen geleden. Het gaat om explosieven die tot ontploffing worden gebracht in flatgebouwen, meestal flatgebouwen, waarbij vooral veel materiële schade valt, maar geen gewonden. Bij de explosies raken auto's, portieken, ramen en deuren beschadigd. De explosieven worden vaak tot ontploffing gebracht met een behulp van een batterij en elektriciteitsdraad. De landelijke politie in Nederland maakte eerder deze maand bekend een speciaal team op te richten die dit soort woningaanslagen onderzoekt. In de Rotterdamse regio is er sprake van een enorme toename van het aantal woningaanslagen met explosieven of door het beschieten van panden. Om wat cijfers te noemen, in 2021 registreerde de Rotterdamse politie 12 aanslagen. In 2022 ging het om 49. En dit jaar, en we zijn nog niet eens op de helft, 2023, zijn er in de regio Rijnmond al zeker 50 woningaanslagen geregistreerd. Dat is inclusief de aanslagen van gisteren en eergisteren, maar het is een afschrikwekkende situatie waar we ook even aandacht voor hebben in deze aflevering van Extra Journaal. We hebben weer het nieuws gebracht. Ik hoop dat u weer op hoogte bent. Morgen zijn we er weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. In ieder geval een hele fijne dag verder en tot morgen. Tot ziens. Dag.